Hi. Ik heb hier een mandje vol met tasjes. En daarin zit, ja, echt, je wil het niet geloven. Dit zijn allemaal proefjes. Even kijken, ik heb de Chador. Dit is allemaal parfummetjes. Coco Mademoiselle. Giorgio Armani. Dit is ook de Chador. Oh, dit is ook de Coco Mademoiselle, maar dan ook met een speld, dus een sjaalspeld, dit. Ik heb nog iets van Hermès en dan heb ik echt, dit weet ik, het is ook een geurtje. Ja, dit was van zo'n tassprayer die ik heb. Maar die heb ik weggegooid. Maar ik heb nog wel de navulling. Nou, ik heb de dop weggegooid, zeg maar. Iets van Bos heb ik nog. Narciso. Chance van Chanel. Field Escape. Oh, dit is een make-upje. Die hoort hier niet in. Dit is Anayaki. Allure, oh, het is ook Chanel. Het is van Wessel. Dit is ook Allure. Dit is ook Allure. Bleu. Dit is ook een make-upje. Dit is number 18 van Chanel. Dit is J'adore. Nou, zo heb ik er echt een heleboel. En die gaan we allemaal opmaken in de komende tijd. Dus dat zijn de parfummetjes. Die zitten in het Winnie de Pooh tasje van Catrice. Serieus, kijk dit. Kijk dit. Kijk dit. Dit zijn alle crèmetjes. Dagverzorging. Ik heb Le Lift Pro van Chanel. Ik heb een serum van nummer 1. Ik heb ook een heleboel zonder de doosjes al. Hydra Beauty Serum. Sublimage Le Balm. Dit is de Essence Lumière. Deze is heel fijn. Die heb ik nu in gebruik. Nou, deze niet, maar zo één. Le Solution crème for sensitive skin. Le Lift. Micro Liquid Essence van de Hydra-lijn. Hydra Beauty Camellia Water. Nou echt, kijk, kijk. Het is onwaarschijnlijk hoeveel. Dit is een sublimage extract. Ik heb een heleboel van Charlotte Tilbury. Microcrème. Wat is dit? Abel Royale. Mattifying Daiquiri van Guerlain. Dit is de Hydra Beauty Extraordinary Hydration. Met een serum, een crème en een repair mask. Die heb ik nog een keer. Ik heb zo'n setje van nummer 1 van Chanel. En die heeft een oogcrème, een serum en een dagcrème. Hier nog een keer die Essence. Hier nog een keer Charlotte Tilbury. En Charlotte Tilbury. Embryolisse. Embryolisse. Charlotte Tilbury. Het is onwaarschijnlijk, jongens. Camellia water. Hydra Beauty Crème, Gel Crème, Micro Serum, Sensitive Skin, nog een keer die van Guerlain, Healthy Light Creator Essence Lotion voor je gezicht, Sublimage Essence, nog een keer de crème. Hier heb ik iets van Dior. Dagcrème.
Ja, het is echt... Wat is dit? Dit is nog een keer de Sublimage Crème. Le Lift Pro. Nummer 1. Revitalizing Cream. Dit is Charlotte Tilbury Wonder Glow. Dit is een primer. Die hoort hier niet. Le Lift Pro Crème Volume. Ik heb niet nog meer volume nodig. Ik ben dik genoeg. Sublimage Skin Regenerator. Le Lift Pro. Le Lift Crème. En Sublimage La Lotion Suprême. En dan deze. Ah, is dit toch niet cute? Nou, dit zijn alle dagcremes proefjes die ik heb. Belachelijk toch? Belachelijk. Maar die heb ik in een tasje van de Make-up Studio. Ik ga ze er weer allemaal even in doen en dan gaan we het volgende tasje pakken. Ik heb hier een heel klein tasje met een paar dingetjes. En dit zijn... Oh, dit is een nachtcreme. En dit is ook een nachtcreme. Dus dit zijn twee nachtcremetjes. Vergeleken met hoeveel dagspullen ik heb. Kijk eens. Heb ik dus maar twee nachtcremetjes. Niet dat ik daar heel veel onderscheid in maak. Maar goed. En dan heb ik hier nog een heel mooi Chanel tasje. Wat zit hierin? Dit zijn maskertjes. Oh nee, dit is reiniging. Dit is een La Mousse van Chanel. Die is heel fijn hoor. Die heb ik ook in het groot. Demaquillage. Dit is een demaquillage olie. En dit is nog een mousse. En dan heb ik nog een demaquillage gel. En dit is een calming cleanser. Ik weet het niet. Dan heb ik dit tasje. Is ook van Chanel. Oh, en hier horen die andere make-upjes in. Ik heb dus een primer van Charlotte Tilbury. Dit zijn mascaratjes van Chanel. En dan heb ik dus een Dior Addict lipkleurtje. Ik heb een Touche Éclat Le Teint. B40. Nou, dat gaat hem niet worden. Dit is Sublimage Le Teint in 20 beige. Misschien. Dit zijn mascaratjes. Dit is ook een mascaratje. Dit is een Forever Skin Glow in 2N. Dit is een Water Fresh Tint in Medium Light. Dan heb ik hier nog een Forever Nude in 2N. 2N bedoel ik. Ik heb een Chanel puffje. En dan heb ik nog een lipstick ding van Chanel. En dit is een, weet ik niet. Coco. Dit is een bodycreme. Die hoort hier niet. Dus dit zijn make-up proefjes die ik heb. En dan heb ik er ook nog echt wel 1000. Nee, dat is overdreven. Maar een aantal van producten die ik wel, zeg maar, die ik echt wilde proberen. Dan heb ik nog een tasje van Chanel. En wat zit hierin? Dit is een exfoliate. Dit ook. Dit ook, dit ook. Wat zijn dit? Dit is een nachtmasker. En dit is ook een masker. En dit is ook een masker. Dus dit zijn maskerproefjes. Dan heb ik nog een tasje van Chanel. Wat zit hierin? Dit is
douchegel en bodymelk. Oh, daar kan deze bodycream van Coco Mademoiselle dan ook bij, denk ik. Wat is dit? Dit is een Gabrielle geur voor het lichaam. Dit is nummer 5. En nummer 5 is allemaal body lotion. Dan heb ik een gentle douche oil. En nog meer van die potjes body creme. Dan heb ik een tasje van Dior. Ja, even een ander merkje ertussendoor. En wat zit hierin? Oogcreme. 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 Le Lift oogcreme. Hydra oogcreme. Le Lift oogcreme. Bleu serum voor het oog. Die is voor Wessel. Hydra Beauty oogcreme en Le Lift. Nou, niet dat Wessel die sublimage niet gebruikt. Maar toch. Ja, hier zijn allemaal... Dat zijn geen minis, maar... Dat zijn geen proefjes, maar minis. Dit is dat geurding. Wat ik bedoelde. Maar daar heb ik dus... Kijk, daar moet dit dan in. Dit moet je eraf halen. En hier moet dan zo'n spuiten op zitten. Maar toen ik het ging verversen, want de mijne was op, heb ik die spuiten weggegooid. Lekker slim, hè? Dus nu kan ik dit niet meer gebruiken. En zo'n spuitertje kan je ook niet loskopen. Nou, misschien koop ik nog wel eens een keer een nieuwe. Ja, dit zijn allemaal doosjes en minietjes en dingetjes. Dit is bijzonder. Dit is een gel iets van Chanel, uiteraard. Maar er staat nergens op wat het dan is. Wat moet ik hier dan mee? Wat is dat dan? Dit zijn alle proefjes die ik heb. Die ik dus op wil gaan maken. Want, ja, weet je, je hebt het ook maar... En laat ik het dan ook maar gebruiken. Er zijn een hoop dingen die ik ook gewoon echt gebruik, zeg maar. Ik probeer het even handig terug te doen allemaal in mijn bakje. Er zijn een hoop dingen die ik ook echt gebruik, ook in het dagelijks leven. Kijk, dit is dus nu mijn mandje. Ik hou jullie even van de standaard af. Dit is dus nu mijn mandje met tasjes met... Ik heb het even allemaal geselecteerd, want anders dan... Ja, dat kan tijdens het filmen. Hallo! Dit is... Dit heb ik dus allemaal gesorteerd, want ik had het allemaal in twee laadjes gepropt door elkaar. En dan gebruik je het niet, dan pak je het ook niet, want dan ja, weet je ook niet precies wat het is. Dus dit ben ik nu aan het opmaken voordat ik grote verpakkingen verder opmaak. Want het is gewoon troep wat je in huis hebt. En ik ga het ook niet zomaar weggooien, want het is gewoon goed om te gebruiken. Dus ik ga deze opmaken. Die komen dus ook voorbij in opgemaakt video's. Zal je heel veel proefjes gaan terugvinden. En het enige wat ik dan wil zeggen is bedankt voor het kijken. Heb je ook proefjes? Ga ze opmaken. Doe een duimpje omhoog voor de video en abonneer op mijn kanaal. Dankjewel voor het kijken en tot de volgende keer. Doei!